Nee, filmpje, extra filmpje. Martijn. Die staat hier. Hey. Waar sta ik, hè? Zo. Je kan helemaal over Rotterdam kijken. Fantastisch. Ja, tuurlijk. Galerij Belastingkantoor aan Gasthuisvelden op zaterdag 3 november 2018. Weer een heel ander zichtpunt. Daar zijn de flats van Jos en Tony Vieslarek van de Grote Spie. Ging niet. Dit is de vlag. Kijk, ja. Ik ga met de trap, denk ik. Trappenhuis. Ja, de trap. Ga belastingkantoor. Hier binden ze onze centen. Hij is er. Ja? Wil jij eerst? Ja. Kijk eens. Nummer 6. Nummer 6. We gaan gelijk helemaal naar boven. Zie je wel? Ja. Gaat de liftdeur dicht. Op woensdag 8 december 2021. En wat zie ik er op die datum geweldig uit, zeg. Ik zie er echt fantastisch uit. Ja. En we zijn op de... vierde. Bij welke straat? Puntegaalstraat, oftewel de Pluk-Mekaalstraat. Juist, jij kent het. Jij weet dat je. Is belasting. Dan plukken ze je kaal, hè? Ja, dat herken ik wel. Ja. Puntegaalstraat. Ja, misschien nog... Ah ja. Dat is leuk, zeg. Mooi. Dit is het dak waar we net op keken. Dat is mooi. Dat is ja. Boven. Prachtig. En dat is een trappenhuis. Dan kunnen we ook naar verder. Mooi. Kijk, jammer.
trap. Ja, geweldig. Op de twee. Wauw. Wat is het mooi. Dit is toch geweldig. Dit is toch geweldig. Bovenop de... Dat was toch wel de trap op je zo. Zo. En daar staat die deur ook open. Dit is de antenne. Zo. Mast. Puntengaalstraat. De fiscus. Waar we altijd ons geld moeten betalen. Hier zie je de Euromast. Bovenkant. Het is Space Tower. Oh, wat die. Geweldig. Zie je wat? Puntengaalstraat. Dat was het. Kijk, dit is de boven binnenkant. Het dak van de Vide. Op woensdag 8 december 2021. Oude belastingkantoor. Heel diep is dat, hè? Ik denk dat we op de 7e etage zijn. Mooi. Dat was het hondje aan de binnenkant. Dus ja, daar, ja. Goh, Martijn, wat een goed idee van ons. Daar liepen wij net. Heel goed. De 7e, die zit op de 6e. Ik kan toch alleen maar met jou meemaken. Ja. Echt een Martijn-actie, dit. Ja, dat deed ik ook allemaal met mijn moeder. Leuk, hè? Dat soort meelopen en dan een flat appartementen en dan naar boven. Ja. Ja, dit is toch wel uniek, hè, dat we zo ook maar even naar buiten komen. Ja, nee, maar dat wilde ik al heel lang. Omdat ik de kapiteinsbuurt altijd daarop keek eigenlijk. Ja, dat snap ik. Rustig zijn, wel stil hier. Ga maar als eerst. Zet ik mijn niks in. Het begaardig, hè. Kelder, kan ook. De kaart van kelder. Nou, gaan we daar even kijken, joh. Ik denk dat dat we daar ook zijn. Zijn we samen bij de P? Ik denk dat we bij de P zijn gestart, toch? Ja, we zijn parterre. Parterre, ja.
doen we de machinist een andere keer, dacht je daarvan. Ja, is goed. Dit is wel het hoogtepunt van de dag, letterlijk en figuurlijk. Ja, dat is zeker. Dan moeten we echt... Kunnen we hebben iets... legaal, illegaal, hè? Daar houden we van. Ja. Ja. Ik ben benieuwd waar we die uitgaan. Ja, ik ook. Ah, de fietsen, weet ik. Ah, oh, ja. De bergingen van de mensen. Daar heb je nog een lagere trap. Ah, oh, ja. Wil je daar ook nog in? Of, ja, is goed. Dan kun je misschien door een deurtje naar buiten met de fiets. Wat je met de fiets... Ja? Ja? Gewoon naar buiten en dan valt hij vanzelf dicht. Oh, nee. Je kunt er niet gewoon uit, hè? Oh, dat kan heel lang. Hè. Zo. Ook nog huizen, denk ik, hè? Een hele lange gang, hè? Oké, die spier zo uit. Oh, komt zo. Nou, dan zijn we eruit. Fantastisch. Goed zo. Als we er uit kunnen. Ja. Dat is allemaal leuk. Kan je nou echt uit? Sluit je je nou niet op? Oh ja. Kijk eens wat belastingkantoor geweest was. Heel groot. Dit is de machinist. Ja, dat is ook nog wat.